Too Hot To Handle, zo heette het evenement hier in Ahoy. En dat was het zeer zeker. Deze twee dames die gaan knokken hier zijn inderdaad Too Hot To Handle. Kijken naar Peruvada, die zijn pupil Kunira Kremers begeleidt naar de ring toe in de categorie tot 52 kilogram. De twee allersterkste dames in het gewicht hier in Nederland en misschien wel in Europa en de wereld, wie weet. We gaan kijken hoe het gaat aflopen. Kunira Kremers is de underdog in deze wedstrijd. Ze heeft wat minder partijen gevochten, maar in het roster van het formaat. En de tegenstander die met haar de ring zal delen, die zal nu op gaan komen. Dat is een vrouw die een hele grote naam heeft in deze wereld. Namelijk Ilonka Elmoen, bijgenaamd Killer Queen. Die relaxed was gewoonlijk met een grote brede glimlach op haar gezicht. Dat heeft zij voor haar publiek de ring. Ze weet een show te maken, deze vrouw, maar terecht. Ze heeft het allemaal waargemaakt tot nog toe. Alles wat zij heeft gedaan en gezegd heeft, heeft zij doen uitkomen. Ilonka Elmond. Zoals de ware diva betaamt, betreedt zij waardig en gracieus de ring. Maar we zullen kijken of dat net zo gracieus en zo waardig zal doorgaan. Dit is de Till the Tape. Rondes van 2 minuten met 1 minuut rustpauze. Inderdaad, Jim tegen Carvin Jim, beide Nederland uiteraard. En de categorie is net onder die 53 kilogram. De referee Mahmoud Kirat geeft de beide dames de laatste instructies. Kijkt zeer ernstig. Hij weet het zijn twee vrouwen die echt er volledig voor zullen gaan. Dus hij zal op zijn teller moeten passen. De referee, de derde man in de ring. Of beter gezegd, de enige man in de ring, maar de andere twee, dat zijn twee liefdallige dames. We gaan kijken naar de wedstrijd. De 5 ronden van 2 in het zwart, dat is Kunira Kremers. Tegenover haar in het goudkleurige broekje, dat is Ilonka Elmond. Elmond links en rechts voorstaand. Kremers rechts voor en dan maar gemak naar voren schuivelend. Is iemand die zonder veel pouvoir naar voren gaat en meteen probeert het gevecht dichtbij te brengen. Of dat verstandig is punt 2. Elmond is een vrouw die graag clincht en zeer goed is in die knieën. In haar school waar ze traint bij Carbine staan die knieën hoog aangeschreven. En daar is ze heel handig in. Ze is erg goed in het bewerken van de bovenbenen van haar tegenstander met de knieën. Blessure vormen, dat zeer zeker. Maar als je één ding bij Kunira Kremers moet toegeven is dat zij A. een enorme vechtlust heeft, B. geweldig kan incasseren en blijft doorgaan. Dat is een vrouw die bijna nooit opgeeft. En weer hetzelfde verhaal. Ze moet daar wegblijven, Kremers. Laat ze te veel vastpakken door Ilonka Elmond, die daar zich prima op haar gemak voelt met die knieën. Kijk, met haar linkerbeen immobiliseert zij juist het aanvallende knietje van Kremers. Doet het heel goed. Maar Kremers ook op haar beurt heeft dat hoofd vast. Kan dat misschien naar beneden brengen? Nee, het is weer doorgaan. Dus weer doorgaan voor Elmond die beter en meer scoort. En het zou verstandig zijn als Kremers wat meer afstand nam. Ja, goede linkerhoek en 2 stoten daarna. Problemen nou voor Kremers die daar achteruit gestoten wordt. En weer vol op de stoot loopt. Ze gaat te veel rechtuit. Kunira Kremers is te veel een makkelijk doelwit omdat zij amper met haar bovenlichaam beweegt. Daar een valpartij verder geen consequenties. De handschoenen worden schoongemaakt door de referee en meteen weer gaat Ilonka Elmond in die aanval. Tot nog toe is het de wedstrijd van de Killer Queen van Ilonka Elmond. Einde van deze eerste ronde, dat zijn dus het einde van 2 minuten. En Kirat, de referee, kijkt even naar het gezicht van Kunira Kremers. Dat enigszins is geteisterd geworden door die rechter directe stoten van Ilonka Elmond. Moeilijke eerste ronde voor Kremer. Hier in beeld. Een kleine verwonding bij het oog van Kunira Kremers. Er wordt naar gekeken door de arts en de verzorgers. Maar zo te zien lijkt het allemaal oké te gaan. Hier nog die counter waarbij Elmond uitgleed. Het probleem is dat Kremers te veel rechtop blijft staan. Ze zouden wat meer moeten proberen te ontwijken. We zullen kijken hoe het verder gaat. Ronde 2 in het zwart. Dat is Kunira Kremers uit Nijmegen. Tegenover haar Ilonka Elmond. In de goudkleurige outfit. Tumultueus begin trouwens. In deze eerste ronde hebben we gezien dat we kijken wat in ronde 2 net zo hard zal gaan. Kremers die is aanvallend ingesteld, dat zeer zeker. Het is een vrouw die altijd naar voren blijft knokken. En ook weet dat zo'n wedstrijd over 5 ronden gaat, niet over 2.
Maar weer is het Elmond, zeg. Die gaat er fel tegenaan. Counter er erg sterk, links, rechts. En ze is steeds een fractie van een seconde eerder dan haar tegenstander. Kremers die terugknokt, die terugvecht. Maar die tot nog toe nog aan het ontvangende einde is van die stoot. Zwaar ademend, ze kijkt naar de hoek. Naar haar coach Perry Ubeda. Die vanaf de zijlijn, de zijkant, de instructies doorschreeuwt. Maar krijgt weinig tijd daarvoor. Ilonka Elmond blijft continu clinchen. Kira, de referee, geeft er een vermaning richting Elmond. Die ook even zwaar ademend achteruit gaat. Misschien toch wel even veel heeft gegeven. Want als één ding duidelijk is, Kunira Kremers, de vrouw in het zwart, is er eentje met verschrikkelijk veel lucht. Die blijft doorgaan. Die kun je niet even laten gaan. En wat eerlijk zijn, ook deze aanvalstechnieken van Elmond, die kosten haar ook kracht. Kijk eens naar voren. En weer de knie. Ze moet veel incasseren nou. Kremers in die clinch duidelijk te minder. Nog een half minuut te gaan in deze wedstrijd. Ook dat hoor je vanuit de zijkant geroepen door de trainer van Elmond, Lucien Carbin. Maar kijk eens, Kremers. Ondanks de barrage van stoten waar ze steeds op loopt, weer naar voren. Trap, counter, weer die trap. Kremer blijft zeer zeker in die wedstrijd. Al heeft zij tot nog toe ook de tweede ronde verloren. In de slow motion. De aanval van Kremer, de counter van Elmond. En steeds meteen weer die twee handen om die nek. Dan trekt ze die tegenstander naar beneden, waardoor zij die knieën kan maken. Ze is daar bijzonder handig in en uitermate geroutineerd. En op dat punt moet Kremers haar iets nageven. Weer die hoek in die knie, terugstappen. Kremers die verzuimt ook een beetje om terug te knieën. Die pakt alleen maar beet en dan gebeurt er helemaal niks. En dat is jammer. We zullen kijken of het beter gaat. We zijn nu na twee ronden bijna halverwege. Het is ronde 3. In deze wedstrijd, die gaat over 5. In het zwart, Kunia Kremers. In het goudkleurige tricot, dat is Ilonka Elmond. En weer is het Kremer die toch weer naar voren gaat. En er zijn maar weinig vrouwen die dat kunnen zeggen die bij Ilonka Elmond een aanvallende rol kunnen gaan vervullen. Want zij is meestal zelf zo aanvallend. Maar Kremers, die wil. Staat twee ronden achter, dat weet ze. Dat hebben zij ongetwijfeld verteld in de hoek. Ze zal nu toch moeten gaan komen. Maar wat? Wat kan zij nog doen? Wat kan ze nog geven? Behalve veel moed en veel vechtlust. Elmond, die eigenlijk als een soort meteoriet omhoog is geschoten aan het mondiale dameskickboksen in haar categorie. Die is zo superieur op het ogenblik. Heeft zoveel wedstrijden meer gevochten, ook in het buitenland. Maar ook haar lijkt nu in de vermoeidheid te bekruipen. Ze kijkt naar haar trainer. Je zag haar even communiceren in die ring. Ook belangrijk natuurlijk, als je in zo'n ring staat onder druk of aan dingen aan het uitdelen bent, je toch overzicht blijft houden. Kremer loopt, maar Kremer wordt iets sterker. We beginnen nu meer druk uit te oefenen op Ilonka Elmond. En komt op haar beurt nu ook goed door. Het is een wedstrijd die wordt gestreden in een zeer hoog tempo. De dameskickboksen, wat jarenlang eigenlijk een beetje erbij heeft gehangen, is nu een volwaardige tak van sport geworden. In die ring trekt het ook echt wel best veel toeschouwers. En niet alleen maar als een soort freakshow, maar gewoon puur als twee atleten die elkaar op een hoog niveau kunnen bestrijden. Kunia Kremers lijkt nog steeds in bezit te zijn van die schier oneindbare reservesconditie. Blijft naar voren gaan. Elmond lijkt wat vermoeid te zijn. Niet een soort van ronde rust hier misschien, maar nu terug. De knieën weer. Ook nu van de kant van Kremers, die deze ronde toch in ieder geval een beetje wat verloren gegaan terrein goed maakt. Heeft wat meer aanvallen, moet nog steeds af en toe incasseren, maar is zeer zeker in deze ronde de iets aanvallendere partij geweest. Zwaar ademend, ook zij, Ilonka Elmond. Heeft erg veel moeten geven in die eerste twee ronden waarin ze duidelijk superieur was. En ook in deze ronde zien we toch wel wat missers met die knieën. We zullen kijken hoe het verder gaat. Ronde 4 in deze wedstrijd. Ilonka Elmond in de goudkleurige outfit. In het zwart, dat is Kunira Kremers. Die meteen hier in de verdediging gedrukt wordt door een hele fel aanvallende Ilonka Elmond. De Killer Queen is haar bijnaam. En die lijkt haar tweede adem te hebben gevonden. Begint weer met die knieën. Goed vasthoudend en dan die knie stoten erin.
Kremers weer naar voren. Je kunt het er nageven. Het is een vechtster eerste klas, die Kremers. En ik heb bewondering voor dit meisje. Ze heeft moeten incasseren en is altijd blijven geloven in die wedstrijd. Geen moment twijfel bij haar. Bijgestaan door Perry Ubeda, een andere grootheid uit de ring. Rechts voorstand. Tot nog toe heeft ze haar linkerstoot, Cunha Kremers, niet kunnen plaatsen. Loopt nu op een afhouder van Elmond. Elmond die rechts goed doorkomt daar. Moet nu achteruit weer, maar toch blijft ze counter. Dat is ook knap werk. Als je achteruit ook kunt blijven scoren. De meeste mensen kunnen slechts vooruit vechten, maar Elmond kan het allebei. Zowel achteruit als voorwaarts. Blijft in de counter, draait daar weg met die touwen en weer rechts. Dat is haar kracht. En weer rechts. Hard stoten nu, voor het eerst weer in deze wedstrijd gaat. Kremers achteruit, onder vuur nu in die hoek daar. De knieën van Elmond die komen door. Er is geen weerwoord meer van Cunha Kremers. En dan grijpt Mahmoud Kirat de scheidsrechter erin. Hij weet het als geen ander. Hij heeft jarenlang in die ring gestaan op het hoogste niveau. En hij ziet meteen wanneer het bijna voorbij is. Het lijkt erop alsof hier iets wordt gedaan aan de blessure van Kremers. Wordt er nog doorgegaan? Ze spreken er nu mee. Het is denk ik voorbij, af, over en uit. Ja. Zowel de referee als de hoek van Kremers hebben gezien dat het genoeg is geweest. Weer wint hier Killer Queen Ilonka Elmond voor de zoveelste maal een wedstrijd. En wie kan deze vrouw in die klasse hier in Nederland nog aanpakken? Ik denk maar heel weinig. Ilonka Elmond, een grote brede glimlach op haar gezicht. Met bij haar, haar trainer, Kerbin, ook hij kan blij zijn. We kijken even naar die laatste serie acties van Ilonka Elmond. De rechtse directe, dan die verdediging bij Cunha Kremers. Er komt geen weerwoord meer. De stoten komen nu echt ongehinderd door, ook de knieën. En dan kun je maar één ding doen als scheidsrechter. En dat is ingrijpen om te zorgen dat de atleet verdere afstraffing bespaard blijft. Het was te veel. Het was een maatje te groot voor Cunha Kremers, die echter geweldig heeft geknokt. Maar deze vrouw, Ilonka Elmond, is op het ogenblik nog steeds de allersterkste. Nederlands kampioen, dames en heren, komt uit Amsterdam. Killer Queen Ilonka Elmond. Nederlands kampioen, Ilonka Elmond. En zij gaat verder naar grotere zaken. En daarna gewoon handen schudden. Kijk uit voor de bekers, jongens, meisjes. Oké, en ze wordt de bel omgereikt door Wayne Otto. Ilonka,